Hallo mensen, vandaag gaan we een vlucht doen van Barcelona naar Schiphol. Ik laat alleen de opstijglanding zien, want ik ga even veel flight doen in deze video. Maar ik ga je wel laten zien de landingen en de opstijgen. We vliegen vandaag in een Boeing 777 van Transavia in Sunweb kleuren. Dat vind ik best wel leuk. Ik heb ook zelf een keer gevlogen in een vliegtuig. En dan gaan we nu opstijgen. Ik ga ook toestemming vandaag aan het worden. Oké, we hebben toestemming op te stijgen. Flaps naar 5, autobrake op RTO. Flight detector aan. Auto wordt armed. Alvast de autopiloot een beetje aan doen, zo. Strobe lights on. Landing lights on. En dan gaan we zo opstijgen. Oké, iets sneller hoor. Zo. Zodra we gelijk up zijn, gaan we gelijk opstijgen. Sorry, maar de camera veel vol. Dit was echt een grote fout van mijn video, maar dat knip ik wel zo uit hoor. Oké, nu gaan we aan lukken. Ik stuur nu met mij door. We zijn nu gelijk up. Dus nu kunnen we ook. Dan kunnen we nu gaan. knots. V1, rotate. V2, accelerate, give up. En dan stijgen we op. Okay, flaps up.
Nou, dat is een goede take-off. Vond ik zelf. Jullie mogen ook gewoon een mening achterlaten op deze video. En ik zie jullie in de volgende video weer als we vlakbij Schiphol zijn. Dus tot later.